Sjoengemeente. Hartelijk welkom in deze dienst. En mag ik namens mij en misschien voor iedereen je hem alweer een heel goed, liefdevol en zoen 2026 daar wens ik je. Ik voor de mensen die ik met u verbonden ben via de livestream. Uw voorganger is dominee T. Ozinga uit Friendship, lector is Henk Breidenbach en organist is Klaas van Heijen. De eerste collecte is voor de diaconie en de tweede collecte is voor de kerk. De bloemen gaan van de gemeente uit als groot en sterkte naar Ron Batenburg. Dus intalslied is Psalm 150, vers 1 en indien mogelijk zongen we dit steende. Na de dienst staat de koffie en de thee weer klaar. Wees ik welkoor een gezegende dienst. Aasten willen wij het tweede couplet van deze psalm zongen en ik vraag hem ik dat steende te dwaan. Aan het begin van deze feest, de eerste van een nieuw jaar 2026, willen we ik weer opnieuw uitspreken en samen belieden. Uws help, uws hoop en uws verwachting is in de naam van de Heer. Die ene God die de hemel en de aarde maken had. Die ene God die uws meesken en deze vrouw trouw blijft. Jood en moon, ja alle dagen van uws lippen. En die nooit en te nimmer losliet het werk tot zien hand begonnen is. Laat u smalko bidden. O God, op het drompel van deze feest, jo hebben uws mensen in het lippen zet. Maar wat kind datzelfde lippen betekenen ongenedig vreed wezen? Wat kind dat lippen uws mensen betekenen slaan en ruitje? En wat kind het dan vieren, God, dat jou vier voort binnen?
dat wij on ons lot oerlitten binnen. Nimmer meer ontwaard wij roppen kennen. Nimmer meer die u nog jet. Maar God, jo, liet u dags net zitten. Zelfs net als het uw eigen schuld is. Heer, lid werd van jouw jaren. Wudden om mij en u te libjen. Wudden om het libben weer on te kin. Dat bidden wij jou. Genade mij in wijze en vrede van God uw huid en van Christus Jezus uw Heer. Amen. Ja, oh, die macht van de gewoonte, hè? Want we binnen dat savent. Ja, ik zeg het. Ja, maar goed. Ik zeg, wil je mij wel uitlezen, waarom ik dat toch? Dat had er maar te krijgen, dat de woorden die we aan het begin uitspreken, onze hulp, die komen uit de psalmen. En bij mij zongen we altijd als eerste lied een psalm. En dat jij dan bij elkaar. En dat beloof we even stingen. En verder voor de rest, maar van de mongen zitten blijven. Aasten, dat wij het Kyrie-gebed bidden, willen wij daarop antwoorden met een, dat liek ik weer op nee, halleluja, een lofzang, lied, 150a, o prijs je de Heer. Uw gloria lied, na het gebed om Gods ontferming. Laat ons bidden en zongen. O Heer, jou, God van uw bestaan en uw lippen, wij zetten uw het wiet hiepen, zo wiet als de vrouw maar wijzen kan, want God, wij willen ta jou roepen, van het meestom en daarmee ik voor u zelfs, vanwege wat er op deze vrouw wel net om een tag gaat. Wij willen om jou roepen, Heer, ontferm je jou, want God, jouw barmhartigheid, hebben wij betieden och zo nodig. Heer, sjoch wat er bad. Nog altijd giet het onschuldige bloed over de aarde.
van vermoorden en vermeende mensen die het slachtoffer worden binnen van haat en van nijd. Daarom God, in Jezus' naam, Heer, ontferm je jou. En nog altijd God, binnen de meesten van wat je een plakwijze kind blijkbaar. Meesten binnen in gebieden van oorlog en terreur. Meesten binnen in jermoede en zadwaande lijdend aan honger en dorst. Daarom God, roepen wij jou aan in Christus naam, Heer, ontferm je jou. Nog altijd God, worden er meesten vervolgen, omdat ze binnen, wat ze binnen, hoe ze binnen en welke kleur ze ha. Meesten liets holden en vernederen. Meesten ongenedig behandelen, belesteren en schijnt. Daarom God, roepen wij jou aan in Christus naam, Heer, ontferm je jou. Roepen wij jou aan, God, omdat wij leeuwen dat jou Heer oer de vraat binnen. Heer oer uws meesken. En dat jou maar uws meesken en vraat het beste voorhaven. Daarom, God, zongen wij jou ek uws glorita. Heer, zocht naar uws om en naar deze vraat. In Christus naam. Amen.
We willen laten de schriften hier eruit lezen. Maar voordat we dat doen, willen we God vragen om zijn geest in ons midden te wijzen. Laat ons bidden. Goede God, op de dag van het licht worden wij mensen in de zinnen zet. In de zinnen vanwege jouw grote genade. Ja, wij mensen spreken betiden twijfelend worden van hoop. Wij maatje betiden aarzelen gebaren van leefde. En misschien sjoggen wij ik mooisem het levenslicht. Maar God, wij bidden jou, verwarm je us. Zodat we ontaaien, dat us hetten weer iepen gaan. En dat wij net voor us horen, dat wat wij van jou ontvangen. Heer, daarom, nood wij de schriften iepen, bidden wij jou om jouw geest in ons midden. In Christus naam. Amen. 2 lezingen deze morgen. Jesaja 61, nummer 11. En Lucas 4, 16, nummer 22. En ik heb begrepen, Henk Torres, die er mooi? Oké. Het blijdschap van het heil. De geest van God de Heere is oer mij komen, want hij had mij salven en mij uitstuurd om verslijnen blijdschap te brengen, om brutsene hetten te verbinden, om onvrijende vrijheid aan te zezen en dit verzitten verlossing uit haar bannen, om van de Heer uit te roepen een genede hier. De dag dat dus God wraak neemt, om alle treurjenden te treesten, om de treurjenden van Sion in plaats van Jiske een feestkroosje te jaan, feestelijk roekers God in plaats van rouwtrien. Een fleurige utris in plaats van mismoedigens. Schwandere ieke bjemmen zullen ze neemt worden. Trouw de Heere planten om hem te verheerlijken. Eeuwenoude puinvallen bouwen ze weer op. Waar wit lang voor in de weerlaai zetten ze weer oranje. De vernielde steden maakt ze weer als nij. Al wat zo'n mensgeheugen is voor in de weerlaai. Vreemden zullen voor het waaien van je keppel staan. Uitlands volk zul je hem land bebouwen en je wingels bereiden. Maar je mezelf zullen priesters van de Heere jitten en zinners van uw God neemt worden. De rijkdom van de helde volken zul je hem dan te gast gaan. En hem zullen glazig worden van haar oervloed. Om mijn volk dubbelt schande ondien is en ze bespot en bespijn binnen. Daarom krijgen ze nou alles dubbelt waarom in haar eigen land en zal eeuwige vreugde haar deel worden. Want ik, de Heere, heb het jocht leef. En ik haat je roverij en minnestreken. Ik zal haar een eerlijk halleluja en eeuwig verboen met haar sluiten. Haar naaikommelingen zullen vernemd wijzen onder de volken. Ja, haar naaiteam zal namen hebben bij de naasjes. Al jaren die haar een sjoggen, zullen dan ja, dat zij het sky binnen dat de Heere zegenen had. Ik ben toch alles in het blied in de Heere en mijn hart en ziel jubelje ik om mijn God. Want hij had mij kleid in heil en mij de mantel van gerechtigheid ondien. Zat een breugeman een priestertulbaan opzet en een bruid haar opziet met haar juwelen. Want zat de ierde het gewaaks uitspruten lid en een tuin het ziet opkomen lid, zo zal God de Heere gerechtigheid en lof uitspruten litten voor het eer van alle volken. We zongen nou lied 438, de versen 1, 3 en 4.
Lucas 4, de versen 16 tot en met 22. Jezus de Nazareth afwiest. Hij kwam ook in Nazareth, dat de grutbrocht weer. Op Sabbat ging er likos wend weer naar de synagoge. Daar riesde er oerijn om vat te lezen. Ja, joegen hem een boekrollen oer van profeet Jesaja. Doet er die oprollen hier, voelde het plak dat te lezen stier. De geest van de Heer is oer mij komen, want hij had mij zalven. Hij had mij uitgestuurd om de eermen het blied boodschap te brengen, om onvrijende vrijheid aan te sissen en blinden het gezicht om verslijnen verrommen naar huis gaan te litten en om een genede eer van de Heer uit te roepen. Naast de boekrollen weer oprollen hier, joeger die weer onder het schinder en gong zitten. In een synagoge hier elk de eigen stier op hem. Toen begon er haar een tat te spreken. De tekst die in me nog in de eren zit, is Jood weerhid worden. Aljaar zijn ze dat er tieren sprutsen hier en ze werden wakker van de schwandere willen die te moeten moeilijk komen wienen. Ze zeiden, is dat net die zoon van Jozef? We zongen normaal door lied 430. Zo bekend, die Ginegaan. Maar Henk, wat heeft toch nog een stem? Ja.
vandaag ook weer. Ja, ja, prachtig. Geweldig. Mooi lezen, zei de oudmaster. Ja. Ja. Als we dan naar de verkondiging luisteren we naar het wargelspel van Klaas. En daarna willen we zongen uit jouw hemel zonder grenzen, lied 427. Gemeente van uw Heer Jezus Christus. Witte jou nog van Jozef Masterdremer? Wie het er ooit heen geweest? Naar Snits, naar de kweekskwallen, om daar van Hendrik van der Meer, ja eigenlijk weer het net van Hendrik, maar die het al. Ja. Ooit vorige eeuw waar dat die opviert. Door de studenten van de PA de Him. Een protte meisken uit heel het Frieske loon had er heen geweest om dit spektakel mooi te maken. En zo nou en dan ken je ook een van de lieden uit de musical bij Gelieks die over de jas van Jozef nog regeren. In het Snuit en Maas programma van Omroep Friesland in Prelude. En die musical moest ik denken, toen ik mij er tas zette om de lezing uit Josaja terug te nemen. En toen ik dat een beetje dient hier, toen dacht ik, ach Heer, al vers aan dremer, liek als die Jozef. Want dat is toch zo. Jij maar eens naar wat Jesaja mooi oorzetten komt. Hij praat van versluien en een blied boodschap te brengen. Van brutsen hetten te verbinden. Van onvrijende vrijheid om te zissen. En dit vastzitten verlossing van haar bond te gaan. Nou, beziek je dat je het daar maar eens. Meesken die zwier rakken, als zelfs verwoenen binnen troch het lippen, om dat lippen van sokken versluine meesken weer op de rails te krijgen. Beziek je maar eens de verbrutse relaties, troch wat veroorzaakt dan ik, weer te hielen. Beziek je maar eens om meesken die het harren onvrij vielen, de vrijheid weer om te gaan. Psychologen en psychiaters genoeg, die de handen vol aan hebben, om meesken weer op te laapjen en weer aan volwaardig lippen weer om te brengen. Ik dacht, nee, Jesaja, thou hast wel een mooi woord van de vrouw. En voor die is dat misschien een blied boodschap, het treesten van de treurenden. Maar hoe lang had treurende meisje wel net nodig om weer een glimpje van licht te zien? Let steen van het eind van de tunnel. Hoe vaak vallen treurende meisjes net weerom in haar oude patroon. En let we eerlijk wezen, betekent ik heel goed te begrijpen. Als jou er helemaal alleen van komen te staan. Nou, weet ik hoeveel jaren trouw te wezen. Ja, daar kist wel mooi praten, Jesaja. Dat in plaats van Jiske over de holle vanwege de rouw, om een verstoord dierbaar meisje, spraken wij ze zelf van een feestkransen. Van feestelijk roekersgod in stee van rouwtrin. Van een fleurige utris, alwol van feestkleien. In plaats van mismoedigers. Maar sa, Jesaja, sa zit het leven net altijd in elkaar. En zelfs op praastel dan in de naam van de geest van God de Heere,
De Heilige Geest. Dat wil net zeggen dat van al dat dromen van die een soort op de hispel komt. Want Jesaja, zelfs van het bestaan van God, dat kind voor een protte meisken, zelfs in kerken, een grote vraag wijzen. God, waar is die nou? Bij al dat lijden op een vraat, bij al die meisken die het op een vlecht matten, bij al die meisken die net weten, werd ze het vreesje matten, werd ze hinnen matten. Ach, misschien ben ik zo aan het begin van 2026 wat te mismoedig. Misschien zocht ik wat te volle naar de waan van elke dag. Misschien ha ik wel te min verwachtings. Of wel betrouwen in de macht van de Heer uw God. Ja, Jesaja, ik zocht om mij heen. En ik jaar in oorl daai van verskate kwestjes in een stad als Amsterdam, werd jonge lui bij betrokken binnen, werd een pistool uit zijn wordt en twee jonge meisken deltsketten. Ik jaar van een oppasser die eronder te lijden had, dat meisken om hem heen zwier onder de druk zitten. Ik jaar van jonge meisken die net meer weten werd ze het ziekje matten en een oin on haar lippenmaatje. Ik jaar van miljoenen Afghanen die de winter terugkomen matten, maar hield niet minder en als maar onderdrukt worden. Ik jaar van Grijslanders die nog altijd te krijgen hebben met stikkende huizen en geen hoop op verbetering. En dan ben er nog altijd die jonge meisken die het zwier te lijden hebben onder de belastingmaatregelen vanwege geld dat ze van de staat kregen hebben. En misschien nog wel het slimste, Jesaja. Ik jaar weer op een ei van jonge vrouwen die het fysiek te neu komen worden terug maalje. Nog altijd is een stichting als vier die het opkomt van vrouwen in need, een geweldige needzaak in deze uusvraat. En dan Jesaja, dan jaar ik dien dromen. En dat blijkbaar in de naam van God. Dromen die stoot de meesten van Sion, dus van Jeruzalem, en toch het schreeuwen, ik u's onzuist. En door zuist en praast van een blied boodschap, een positief lood. Want het gaat neffens de Bibelvertalers om een boodschap van heil. En dat in het midden van een vraat die door alle einden en kanten op de kop lieken te staan. Ach, Jesaja, wat zou ik het graag willen, dat die dromen van die, dat die uitkomen maaien, weer worden. En mij denk ik, de hele minskip van mensen, hier en daar en overal. Wat zouden wij graag willen? Een vraat, vol van heil en van zegen. Maar Jesaja, die woorden van die, ze binnen als ze oud,
Uwen lien uitsprutsen. En nog een keer, wat is er dags in hemelsnaam van op een hispen komen, van te lanen bracht. Sjoch om die hinne Jesaja, de vrouw van 2026. Hoop. Hoop. Ja, wij maaien misschien hoop, hè. Maar hoop, die raakt zo gauw vervloeit. Is er nog hoop? Ja, wis. En zeker is er hoop. Want Jood jeden wij, dan wil de woorden van Dremer Jesaja nog eens voor een tweede keer. En dit keer wie dat in het evangelie van Lucas. Daar wie het Jezus, die Jesaja's woorden opzocht hier in de synagoge van Nazareth. En als Jezus dan de woorden van Jesaja lezen had en de boekrol werd dichtgingen, zei er, die tekst, die Jemme nou nog in de eren zit, die is Jood weerheid worden. En dat is net omdat Jezus ze lezen had en uitsprutsen, maar omdat hij mooi dat woord onder slag giet. Daarin zit hem dus het verschil met de woorden van Jesaja, maar ik maar een plotte van die van u's. Misschien wel de meesten van u's. Jezus giet met het woord van God onder slag. Het is daar, kunnen wij 2 jaren op Omroep Friesland in de top 100 miljoen woorden sprutsen. Maar er is niet het maar zijn. Zo'n Gerrit Breteler in zijn lied, liet us daarom drinken. En zo is het ik. Er wordt wat aanpraat in deze vraag. Om net te zeggen, wat aanemelen. Maar woorden helpen us en us vraagt vaak net. En vaak zal heel dol net de meesten die het zwier in de hoeken zitten, met de klappen vallen. Maar kijk, daarin is dus Jezus, uw Heer, duidelijk oors. Hij maakt het daarin het verschil. Hij maakt het weer wat hij zaait. En hij docht wat er zaait. Jezus rint mijn meesken op, die het betekent psychisch zwier ha en in de problemen zitten. Hij moert het meesken met fysieke klachten. En zelfs de deur giert er net uit de waai. Hij, Jezus, brengt die meesken en us in Gods naam met het lippen. En dus kan Jezus maar jocht de reden zeggen, die tekst, die Jim nou nog in de eren zit, is Jood weerheid worden. En joch, dat maakt het hoopvol. Iris is het begonnen. In Jezus uw Heer. Hij pakt het daar en holpt de meesken weer oerein. Zet de harren weer in het lippen. En doet hij zelfs de deur ondergaan moest. Doe zette God hem weer in het lippen. Op de peeskemoon. Kortom, als jou en ik mismoedig worden van het Joodse lippen, gaan dan in Gods naam onder slag. En help, liek als Jezus, liek als een stichting, als 4 slaande meesken weer oerein,
ren met treurende meesken op, verbien de verbrutsen hetten en sis de onvrijen de vrijheid on. Want dan krijg je de feestkroos, de fleurige feestkleden en het feestelijke roepersgoed een kans. Dan hoeven de woorden van Jesaja geen dromen meer te bloeien, maar worden ze ta werkelijkheid, ta Gods werkelijkheid. Kortom, jou liek als Jezus uw Heer, Gods evangelie, net alleen nog een wut, maar ook handen en voeten. Dan zal dat evangelie weer worden. Weer dat een boodschap van heil en van zegen. Want om God is de lof en de eer. En om Jezus de Christus uw Heer. En om de Heilige Geest. Die het weer, die het is en die het in eeuwigheid blijft. Halleluja.
om steen te gaan voor de volgende meedelings. Dus dorpsgenoot mevrouw Minke Veenstra Tolsma uit Arem is op 29 december 2024 verstoren. Ze liet haar man Cor en Ben en Beppezezes achter. Dan is ik verstoren mevrouw Afke de Vries Veenstra. Ze is stoorn op 31 december 2024. Weduwe van Arjen de Vries en ik zei het Ben en Beppezezes. Haar rouwtjens zal houden worden op woensdag 6 januari om 11:12 in de kerk van Hitsem. En daarna zal de begrafenis plaatsvinden op het kerkhof in Achelen. Er is een heel uur voor het dienst gelegenheid om te condoleren. Er leidt een kaart van mevrouw Afke de Vries achter in het kerken om in condolentie te gaan. Wij willen namelijk voor het lied jongen dat wij betinken. Zo'n 153, het eerste vers. Misschien ben er mensen die tocht hebben. Hij zei niks over wat er juist bad is in Venezuela. Ik moet je hem heel eerlijk zeggen. Ik weet net recht wat ik daarvan denken moet. Waar gaat het hier om? Om een dictator voor te krijgen? Of gaat het hier om het uitbreiden van eigen macht en ruimte? En om olie? Ik denk dat er alle zowel uw eigen gedachten over hebben. En een heel grote Venezolanen die uit hun land verdreven binnen, die binnen blij, merk ik. Maar tegelijk denk ik bij mezelf, zou ik van een mooie Sietske, die vrouw, en is dan de volgende stap, Griekenland innemen? Vandaar dat er oes wij, maar we hadden wel oes zongen van de moon. Hoe de machtigen van de Ierde, dat ze recht en gerechtigheid brengen willen. En heil en zegen van de vrouw. Maar net het eigen ik wat opstellen. En daar zit mijn wrakseling. Maar Jim, waar je daar vanzelfs ik je eigen gedachten over haar en bij haar. Laat u Malko danken en bidden. En uw gebeden afsluiten met Malko bidden van het uws huid. Dat zal aanstaan wel op de beamer verschijnen. Heer is God. Jo, zwak maar de zwakken.
Jo, de meeste maar de meesten. Jo, kwetsbaar maar de kwetsbaren. Jo, God, in Jezus Christus, uw Heer, ta us komen. Wut van omhegen, om meesken te leren. Wut van omhegen, om meesken weer op paad te helpen. Wut van omhegen, om het lippen weerom te vinden. Heer, wij bidden jou, wees en blijf bij us. Meesken zoals wij meesken wezen kennen, maar is lek en brek, maar ik maar al is fleurigheid en blijdschap. Wat dat lief God, hoe kunnen wij besteden, als er net iemand is die us voorgiet, in jocht en gerjochtigheid, in trouw en leefde, us voorgiet in barmhartigheid en genade, ja, in ontferming. Daarom bidden wij jou, Jood, van nou en aasten voor het hier wat wij te meer te gaan. Blijf bij en naast us gaan. Dat willen wij jou vregen, God, op deze morgen, in deze dienst. En wij willen jou ik bidden voor de man, de bijen en de beppensissers van Minke Veenstra Tolsma. Voor de bijen en beppensissers van Aafke de Vries Veenstra. Twee memmen verstoon, een vrouw die wij oorjam hadden, en eeuwigheid. Maar daar, mijn God, ik zal jou wij om jou. En wil jou harren die het achterblijven, treesten. En het licht weer litten. En dat ik zij weer dromen kennen. Dromen van alles wat jou u schonken hebben en schenken willen. Wij bidden daar jou, God. Wees met deze vrouw en met meesdom. Een meesdom dat zo vaak zijn elkaar opstiert in oorlog en geweld. En die het misschien denken dat alleen nog maar geweld het te redden is. Maar God, hoe oors hij jou het dienen? Een bijen is onder u komen. Een bijen dat opgroeide tot een meisje die het ohne gong ging om jou wut, maar ik in praktijk te brengen. O God, dat die Heer, Jezus, macht krijgen mooi, net in sterk, maar krijgt bij de zwakken. Dat bidden wij jou. En in de stilte bidden wij jou wat nimmen oors voor uw sissekin. En Maalke God bidden wij jou de woorden die Jezus u leerde. U's huid in de hemel. Let jouw naam heilige worden. Let jouw Dan is er nou gelegenheid om je jeften te gaan. En wij willen daarna uw slotlied jongen. En ik vreeg je hem dan wel weer om daarvoor op te staan. Lied 416. Heer, wees mij us ont een orenkeer.
wij gaan aasten van hier, de vrouw en uw mooi meisje te meten. Maar als we dat doen, mooi dat en kind dat onder Gods zijne zien goede worden. De Heer zegent en hoedet je me. De Heere beschient je met het licht van zijn antwoord en is je hem genedig. De Heer keert zijn antwoord naar je hem tap en jouwt je hem vrede. Koffie is niet klaar. En het gebak.